Tegenwoordig is dat lastig te zeggen met alle bouwmaterialen en dit en dat en zo allemaal. Maar laten we zeggen, de planning is dat we rond half december open kunnen, voor de kerstdagen in ieder geval. De McDonald's in Dokkum, met een groene en dwarseme uitstraling, zal dus voor de kristal iepen wezen, als de planning mee zit. Maar wat is van Groenewegen nou eens de grootste uitdaging? Ik denk dat als we het pand hier eenmaal hebben neergezet om zo snel mogelijk 100 of toch 110 medewerkers te gaan verzamelen die er allemaal zin in hebben om klaar te gaan staan voor onze gasten. Dat wordt de mooiste uitdaging, denk ik. We zijn erg lang geopend. Hè. We gaan 's morgens om 7 uur al open. En ik hoop tot 1 uur 's nachts dat het hier ook toegestaan wordt. Nou, en dat betekent dat je verschillende diensten kunt draaien. En daarnaast wordt natuurlijk een hoop schoongemaakt. En het zal ongetwijfeld lekker druk gaan worden. Onder de jongerijn is de zaak tiege populair. Een inwoner van Dokkum is een Skoftsjelien een Instagram-account begonnen en had al haast 1500 volgers. Dat wie de ondernemer ekkel opvallen. Een heleboel positieve reacties vanuit dat zei ik, van Facebook, Instagram. Allemaal groepen die heel graag die McDonald's hier willen hebben. En we hebben natuurlijk ook de bezorgde kant gehoord over met name zwerfafval, overlast. Nou, en ik denk dat die zwerfafval, overlast, daar kunnen wij, die zorg delen wij. Dus daar gaan we mee aan de gang. Hè, vooruitlopend op. Misschien wordt het wel helemaal geen zwerfafval, overlast. Laten we daarvan uitgaan. En dat positieve, daar kunnen we alleen maar blij om zijn natuurlijk. Groenewegen stiert iepen van feedback van omwennenden en omlezende bedrijven. En hij zucht er naar uit om last te kennen. Afgelopen week hebben we aan de gemeenteraad mogen presenteren. En daar heb ik vooral gezegd, wij zijn hier gekomen als goede buur. En als je als nieuwe buren ergens komt wonen, dan zorg je ervoor dat je gaat praten met je buren. Maar daarnaast ook van, joh, als er wat is, hier heb je een direct lijntje, zeg het. En dan kunnen we dat dan doen.